Goedemorgen allemaal. Dit is take 14. Roadtrip. Godver. Take 38. Wat een ellende dit. Blooper deel 14. Vandaag start de roadtrip in Genève. En daarna gaan we door richting Monaco. En daarna zakken we langzaam af naar Spanje met allemaal nieuwe avonturen die we gaan meemaken. Veel kijkplezier. We zien elkaar snel.